Een van de strandlopersoorten die erg tot de verbeelding spreken, is de temmingsstrandloper. Het is een ukkepuk, zo'n 13 tot 15 centimeter klein. En je ziet er hier een fourageren op het landje van Gijsel, waar er de ochtend van 3 mei twee ontdekt werden. Hier zie je hoe klein die is als je hem vergelijkt met een mannetje kemphaan. Die op zich natuurlijk niet echt groot is, maar de temmings valt er helemaal bij weg. In het zomerkleed zie je dat hij wat zwarte veertjes heeft, zwarte dekveertjes. Hij heeft een mooi borstbandje, lijkt daardoor ook wel een beetje op een oeverloper, die weer een stuk groter is. En hij fourageert het liefst zo een beetje kruip door, sluip door in lage vegetatie. Hier komt die kemphaan weer in beeld. Ook mooi geschubd trouwens, prachtig beest. En hier gaat de temmingsstrandloper even poetsen. Mooie borstband. Klein snaveltje. En als je goed kijkt, zie je dat de nu wat modderige poten eigenlijk wat groenig zijn. Groenig met een geel tintje. Oké, de temmingsstrandloper spreekt dus tot de verbeelding, terwijl die toch eigenlijk redelijk dicht bij Nederland broedt. Je kunt hem al in het zuidwesten van Noorwegen aantreffen, in hogere gebieden. En ze komen ook wel in kuststreken voor. Maar in Nederland zie je ze eigenlijk alleen maar in dit soort habitat. Dus lage vegetatie, beetje rommelen met elkaar. En eigenlijk ook nooit in echt grote groepen. Ik denk dat de grootste groep die ik ooit heb gehad 11 was. Op het landje van Gijsel werden er vanmorgen 2 ontdekt. 2 zekere exemplaren, laat ik het zo zeggen. En die trekken niet de hele tijd met elkaar op, straks wel. Dit is trouwens eventjes het geluid van een helikopter. En ik ben schrok daarvan. Het is elk jaar weer wachten wanneer de temmingsstrandlopers opduiken op het landje van Gijsel. Want dat ze komen, dat staat eigenlijk altijd wel vast. Het landje van Gijsel ligt er prachtig bij op dit moment. Een groot gebied staat onder water, maar dat water is behoorlijk ondiep. Dus goed toegankelijk voor de vogels. Een andere strandloper die vanmiddag opdook was deze. De bonte strandloper. Je ziet dat hij wat zwart op zijn buik heeft. Dat gaat zich nog uitbreiden de komende tijd. Want in de broedgebieden, in de broedtijd, is die buik egaal zwart. Hier zie je de temmings weer lopen. En kijk, daar is het tweede exemplaar. Ze lopen een stukje met elkaar op. Fourageren samen. De een lijkt wat groter dan de ander, maar ze zitten wel in hetzelfde beginnende zomerkleed. Bij de linker zie je nu goed de lichtere poten. De wat groenige, groen-gelige poten bijna. Dan verdwijnen de 2 vogels in de vegetatie en is het weer even gedaan met Calitris temminckii.